Ik maak wel een andere wandeling. Het is zeker dat je sokken in je handen, ja. Grensoverschrijdend gedrag heb ik meegemaakt. Hey, hi. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat leuk jou te ontmoeten. Nou, dat vind ik ook. Ja, dat vind ik echt heel fijn. Zeg, wat gaan we doen vandaag? Ik heb het kaart en we gaan gewoon lekker wat vragen stellen aan elkaar. En we gaan ook even kanoën. Dat vind ik wel even leuk op het water. Ik heb wel al een badmeester gespot daar. Misschien zou die mij ook wel kunnen helpen met het kanoën. Badjuf kan je ook helpen. Kom, okay. We gaan. Oké, okay, juf, we gaan. Nou, zuster. Nou, daar gaan we. Hermano. Vamos. Nee. Oh, nee! Oh, wacht maar, we kunnen een rondje maken. Maak ik jou nat of? Ja, zo. Oh. Nee, ga goed. Ga goed. Ja? Pak een kaart. Oké. Okay. Waar ben je als kind opgegroeid en had je een gelukkige jeugd? Wij zijn opgegroeid in een café en een restaurant. Mijn ouders hadden een eigen zaak. En dat is natuurlijk best wel makkelijk om te zeggen, jongens, even werken. Ja. Handen uit de mouwen. Ofwel de afwas of glazen ophalen. Het heeft mij heel veel levenservaring gebracht. Die van mij was eigenlijk, ik kom uit een heel groot gezin. Het was gewoon altijd heel druk. Chaos. Maar mijn moeder en ik botsten ook heel erg. Dus ik ben toen ik 13 was, ben ik dus uit huis gegaan. Heb jij zelf de keuze gemaakt of in overleg met je mama? Nee, zelf de keuze gemaakt, ja. Nu ik zelf twee kinderen heb, heb ik daar dus wel weer gesprekken over. Het is soms wel dat ik echt denk van, jeetje, dat ik die keuze zelf heb moeten maken. Dus dat is soms ook wel een beetje pijnlijk, maar ook wel, ja, it is what it is. Je moet toch door. Wat was jouw grote tv-debuut en hoe kijk je daarop terug? Nou, ik heb het gezien hoor. Althans, ik weet niet wat je gaat zeggen eigenlijk nu, maar ik heb je gezien op tv. Ik heb The Voice gedaan, de allereerste. Geweldig. Ja, ik vond je vet goed. Nou, dankjewel. Het was een hele vette ervaring. Ik heb zoveel toffe mensen leren kennen en ik kan nog steeds muziek maken. Ik ben nog steeds muziek aan het maken. En ja, Angela, dat is gewoon een tante eigenlijk, Angela Groothuizen nu. We doen van alles en nog wat. We gaan het zien, maar ik heb er gisteren nog gesproken. Joh, leuk. En jij? Ja. Ik heb jij natuurlijk ook gezien. Ik heb het helemaal gevolgd en als ik dat gemist, dan ging ik natuurlijk gewoon terugkijken. Ja, ik ken het van Prince Charming. Ja, het was echt waanzinnig. En eigenlijk is het hele datingverhaal maar zo'n onderdeel van wat ik heb meegemaakt, wat ik heb gevoeld, wat ik heb gezien. En ik zou eigenlijk willen zeggen, jij moet het ook gaan doen. En ik weet dat je helemaal gelukkig en gezellig Ik heb een vrouw en twee kinderen. Ik weet het. Hou op met mij. Maar de ervaring, dat je dus uit je comfortzone stapt, op een eiland gaat zitten en dan dit allemaal meemaakt. Dat maak je nooit meer mee. Maar is er dus niemand die gewoon rondloopt ergens in Amsterdam of in Den Haag, daar kom ik vandaan, die jij gewoon tegen het lijf aan loopt dat je denkt, wij moeten gaan daten. Het is lastig, hè? Als papa zijnde, single vader, je prioriteiten veranderen. Ik voel me ook meer verantwoordelijk. Ik maak nu keuzes voor lange termijn. Ik maak geen keuzes op... Even een fling en dan een joejoe. Nee, dat snap ik. Ik vind dat jij het heel erg goed doet. Ik vind dat jij het ook heel goed doet, ja. Er zit zeker met je stok in je handen, ja. Hoe ontspan je het liefst? En wat doe je om echt tot rust te komen? Nou, dan ga ik lekker wandelen. Ja, dat is lekker. Maar ik vind het dus ook heerlijk om even lekker met z'n tweeën uit eten te gaan. Dus dat doen we één keer per maand, gaan we uit eten. Gaan we lekker eten, gaan we lekker kletsen, gaan we lachen. En dan gaan we daarna lekker met z'n tweeën naar huis. Maak je nog een avondwandeling daarna? Ik maak wel een andere wandeling. Wat is een hoogtepunt in je leven of een van de gelukkigste momenten? Kijk, nu gaan we de goede kant op. Ja, kom maar op. Prince Charming is toch echt wel een hoogtepunt voor mij geweest. Omdat ik uit mijn comfortzone ben gestapt op een manier die ik nooit, nooit, nooit had durven dromen. En ik ben de beste versie van mezelf kunnen worden. Ja, ik blijf toch altijd teruggaan naar het ouderschap. Dat is voor mij wel, dat is echt een next level hoogtepunt. Heb je wel eens last gehad van grensoverschrijdend gedrag? Of discriminatie? Ja, grensoverschrijdend gedrag heb ik meegemaakt. En het is eigenlijk niet eens zo heel lang geleden. Oh. Ik heb het meegemaakt in een verhouding waarbij ik ook op casting moest komen. Oh, jezus. Ja. En dat totaal anders liep dan dat ik had verwacht en dat ik had gehoopt. Maar ja, wat ik zeg, ik ben er zelf bij geweest. Ik heb altijd mezelf ook kwalijk genomen. En ik wil ook zeker niet zeggen dat ik een slachtoffer ben. Alles behalve eigenlijk. Want ik ben stiekem, dat gaat ook heel gek klinken. Maar ik ben eigenlijk stiekem blij dat het is gebeurd. Omdat ik daar mijn les heb uitgehaald. Sterker ben geworden, beter weet hoe de wereld in elkaar steekt, hoe mensen in elkaar steken en hoe ik werk. Maar neem niet weg dat het je wel iets heeft gedaan. Ja. Yo, hey, kijk eens. Ho. Zo, Olympisch kampioen. Zeker wel.
zit je er al in? Nee! Zit jij al in de bosje? Ik zit er al in! Het liedje met de mooiste herinneringen. Het liedje Ode aan de Liefde, dat heb ik geschreven voor Billy en voor Neen. Dat is je eigen liedje? Ja, ik kon op een gegeven moment alleen nog maar van die zoete liedjes schrijven, ja. Zing eens een stukje, wil je dat doen? Dit is een ode aan mijn dochter Billy, die ik samen deel met jou. Ik maakte soms een fout om mezelf de schuld te geven. Ik kreeg het soms benauwd, getwijfeld op te geven. Maar de tijd die heeft geheeld. Je hebt recht in mijn hart gekeken. Sorry. Heel mooi. Je zingt echt heel mooi. Het is echt een heel mooi nummer. Ik wou zeggen, volgens mij wil ik wel vrienden met jou worden. Kun je dat vragen? Ja! Wil jij vrienden met mij worden? Ik wil zeker vrienden met jou worden. Yes! Oh. Match made in nature. Dat is goed gelukt. Nou, lieverd, proost. Dankjewel voor je tijd. Jij bedankt voor je gezelligheid.